Iets heel anders dan, want vandaag zag ik dit. Oud-BBB-senator Erik Kemperman stapt over naar Forum voor Democratie. En ik dacht, alweer eentje, want er stappen de hele tijd politici over naar een andere partij. En volgende maand zijn de verkiezingen, dus dan is het wel handig om te weten wie bij welke partij hoort. Maar ja, ik lees nu de hele tijd dit soort dingen. Politici hoppen van partij naar partij. Nieuwe partijen zorgen voor golf aan overstappers. En voetbalzomer vol transfers in politiek Den Haag. Ja, er was even sprake van dat Brian Brobby voor 60 miljoen naar de SP zou gaan. Maar hij kwam niet door de medische keuring. En het neemt toe. Hè? Nooit eerder waren er zoveel politieke overstappers als de afgelopen 5 jaar. En dat komt vooral door de versplintering van de politiek. Er zijn veel meer partijen die op elkaar lijken, dus stappen politici sneller over. En neem bijvoorbeeld de Ingrid Conradi, ooit VVD-lid, toen wethouder voor Leefbaar Rotterdam, maar in het kabinet Schoof was de staatssecretaris namens de PVV. Nou, toen viel het kabinet, kreeg ze ook nog eens fikse ruzie met Wilders, dus het werd al snel duidelijk dat ze niet verder zou gaan bij de PVV. Maar ja, bij welke partij dan wel? De naam van Ingrid Conradi zingt rond als opvolger van Pieter Omtzigt. U kon het ook goed vinden met D66, heb ik begrepen. Klopt dat? Dus als mevrouw Hermans zegt, nou kom maar bij ons, Ingrid, bij de VVD, zou u dat doen? Is het dan jaar 21? Ja, wie zal het zeggen? Ja, wie zal het zeggen? Nou, dat lijkt mij een typisch klusje voor Winfried Beiens. Oud-staatssecretaris Ingrid Conradi stapt over van de PVV naar JA21. Ik zei het toch, hij kan dit gewoon. Dat kan niet gewoon. En het werd dus JA21 en sommige mensen waren meteen heel enthousiast. Fred Teven bijvoorbeeld. Ik denk dat het een heel goed koppel kan zijn met Joost Eertmans. Er ligt toch wel een groot gat bij conservatief rechts Nederland. Een groot gat bij conservatief rechts Nederland? Ja, nu die het zegt, ja, er zit een enorm gat. Ja, gek eigenlijk dat niemand daar ooit eerder in is gesprongen. Ik bedoel, na de LPF, de Partij voor Nederland, Ene NL, de PVV... Trots op Nederland van Rita Verdonk... de Onafhankelijke Burgerpartij van Hero Brinkman... het Democratisch Keerpunt van Hero Brinkman... Voor Nederland van Jan Roos, Forum voor Democratie... de BBB, JA21 en BVNL. Ja, dit is dan denk ik dat gat dat Fred Teven bedoelt, denk ik. Oh nee, wacht, ik vergeet er nog één. Leefbaar Nederland met Fred Teven. Ja. Maar blijf het proberen, hoor. Je hebt goud in handen. Maar goed, waar ben ik? Nou, Conradi is dus overgestapt naar JA21. De partij die geleid wordt door recordoverstapper Joost Eertmans... met 7 partijen in 20 jaar. Ik heb in die tijd niet eens zoveel winterjassen gehad, denk ik. Maar misschien streeft iemand hem ooit nog wel voorbij. Nou, mijn zoontje heeft gezegd, ik wil later het leger in. Dat wil hij heel graag. Ja? En daarna een eigen partij oprichten. Het zoontje van Joost Eertmans wil zich nu al afsplitsen van zijn vader. Ik heb heel veel zin in Jo 33. Nou, Conradi is dus niet de enige overstapper die nu bij JA21 zit. Ze moesten nog wel een beetje inkomen, want JA21 is behoorlijk kritisch op de islam. Maar dat had Conradi even gemist. Wat vindt u van de islam? Van de islam? Ja, prima. Ja, dat is een beetje dezelfde vraag. Wat vindt u van het christendom? Ja, ik vind alles helemaal prima. Iedereen mag geloven waar hij in wil geloven. Ja, en dat dit antwoord van Conradi niet past bij JA21... dat dacht ik een beetje te zien aan de blik van Annabel Nanninga... tijdens de zin, ik vind alles helemaal prima. Iedereen mag geloven waar hij in wil geloven. Ja, ik vind alles helemaal prima. Iedereen mag geloven waar hij in wil geloven. Ja, dan stort je wereld gewoon in elkaar. Ja, toch? Bij JA21 staat de deur sowieso wagenwijd open voor overstappers. Ook voor Diederik Boomsma. Die zat ooit bij het CDA en die ging toen naar NSC. En nu dus naar JA21. Er is namelijk geen directe verbinding tussen CDA en JA21. Dus je moet altijd overstappen via NSC. NSC is een beetje het weesp van de Nederlandse politiek. Niemand gaat erheen om er te blijven, maar je kunt vanuit daar alle kanten op. En je kunt er koffie krijgen. Nou, en het is niet zo dat Boomsma helemaal klaar was met NSC... want deze zomer wilde hij nog lijsttrekker worden. Hier, ik ga het doen. Met veel enthousiasme stel ik mij kandidaat... als lijsttrekker van Nieuw Sociaal Contract. En ik snap het ook wel, want als je na de verkiezingen... in de Kamer terecht wil komen voor NSC... dan kan het eigenlijk alleen als je lijsttrekker bent. En hij had er ook echt zin in. Omroep WNL ontdekte dat Boomsma zelfs al een heel campagnefilmpje had gemaakt. Onder mijn leiding slaan we een sociaal-conservatieve koers in. Ik ben Diederik Boomsma en dit is mijn inzet voor Nederland. Ja, helaas koos het partijbestuur voor iemand anders, namelijk Eddy van Heijem. Hier Heijem. Nou, Boomsma teleurgesteld. Een paar weken later, JA21 verwelkomt Diederik Boomsma. En hij gaat dus weg bij NSC op het moment dat die er heel slecht voor staan in de peilingen. En dat is opvallend, want 2 jaar geleden, toen hij wegging bij het CDA... stond het CDA er heel slecht voor in de peilingen.
voelde hij zich daar toen nog schuldig over. Het gaat landelijk natuurlijk niet goed met het CDA. En u kiest ervoor om die boot op dit moment te verlaten. Ja, maar ik heb meer het idee van... Want ik heb niks... Ik denk dat het CDA... Misschien gaan ze ook nog wel verrassen. Ik ga niet per se weg of zo van het CDA. Ik ga meer naar iets nieuws toe. Ook de filosofische uitweg. Hè? Ja, u noemt het diefstal, maar ik zeg liever... deze flatscreen begint aan een nieuw hoofdstuk. Nou, naast Diederik Boomsma en de kiezer... was er nog iemand die NSC heeft verlaten. Agnes Jozef. Die is overgestapt naar de BBB. Maar waar Boomsma in elk geval nog zijn zetel teruggaf aan NSC... koos Agnes Jozef ervoor om haar zetel mee te nemen. En dat mag officieel wel, want in principe is een zetel niet van de partij... maar van het Kamerlid. Maar ja, als je kijkt naar de vorige verkiezingsuitslag... bijna iedereen die op NSC stemde, stemde op Pieter Omtzigt. Agnes Jozef kreeg maar 0,17% van de NSC-stemmen. Zij heeft haar zetel dus volledig te danken aan Pieter Omtzigt. En nu neemt ze die zetel mee naar een andere partij. Bij NSC waren mensen echt boos op haar. En Nicolien van Vroonhoven, die na de verkiezingen niet meer in de Tweede Kamer wilde... die was zo boos over het vertrek van Jozef dat ze dit deed. Nicolien van Vroonhoven van NSC wil toch weer de Tweede Kamer in... en staat op de kieslijst. Eerder zei ze klaar te zijn met de politiek in Den Haag... maar in een interview met het Parool zegt ze dat de overstap van Agnes Jozef naar BBB... daar verandering in bracht. Jozef nam haar zetel mee naar de BBB. Het is mooi om te zien hoe iedereen weer anders omgaat met zijn woede. Sommige mensen gaan schreeuwen in een kussen... andere mensen gaan op de kandidatenlijst van NSC staan. Nou, inmiddels heeft zij zichzelf alweer bedacht... want het is Nicolien van Vroonhoven. Maar ze was wel echt boos, ook op de BBB. Een zetel afpakken van je coalitiegenoot, dat doe je toch niet? Nou, wat vindt de BBB hier zelf van? Is dit niet gewoon zetelroof? Maar kijk, we hebben het niet over zetelroof. Kijk, de grondwet kent geen partijen en kent geen fracties. Ja. In de grondwet staat volksvertegenwoordigers. Ja, volgens Van der Plas is dit prima... want de zetel is van het Kamerlid en niet van de partij. En technisch gezien klopt dat. En het gebeurt natuurlijk ook wel vaker. Deze zomer stapte een BBB-senator over naar D66... en die nam ook zijn zetel mee. Toen was de reactie van BBB trouwens een beetje anders... want toen noemde Van der Plas dat onbegrijpelijk en onwenselijk. Ze zeiden, de zetel van de heer Krol is onderdeel van een mandaat... dat BBB van de kiezer heeft gekregen. En dat klinkt leuk. Maar ja, ik denk dan... De grondwet kent geen partijen en kent geen fracties. Nee. Maar goed, dat ben ik. Hoe dan ook... De BBB hengelde deze zomer nog iemand binnen, Helma Lodders. Die zat 4 jaar geleden nog in de Kamer voor de VVD. En daar was ze woordvoerder landbouw. En al een maand nadat ze stopte als Kamerlid... werd ze voorzitter van lobbygroep Vee en Logistiek Nederland. Ze ging dus lobbyen voor een sector waar ze als Kamerlid wetgeving voor maakte. En omdat daar zo weinig tijd tussen zat... werd dat gezien als een risico op belangenverstrengeling. Dus niet helemaal netjes dus, maar goed... Misschien was het toeval, want naast landbouw hield Lodders zich met meer onderwerpen bezig. Bijvoorbeeld kansspelen, gokken. En dan moet ik ook eerlijk zijn, voor die branche ging ze een paar maanden na haar vertrek ook lobbyen. Dus Lodders ging van een politieke partij naar de lobby... en gaat nu van de lobby naar een politieke lobbypartij. En ze heeft nog wel even getwijfeld tussen de BBB en de pokerpartij... maar toen heeft ze een muntje opgegooid... Toen werd het toch de BBB. Nou, dan nog een van mijn lievelingsoverstappers. Aantjelle Soepboer. Dat is een anagram van Jan-Peter Loesboela. Wat een veel normalere naam was geweest. Maar goed, is kennelijk iets misgegaan. Soepboer is deze zomer overgestapt van NSC naar de Frieske Nationale Partij. Dat is, met alle respect, een provinciale partij... die nu ook mee gaat doen aan de landelijke verkiezingen. En Soepboer dacht trouwens dat hij na dit nieuws... ook nog wel Kamerlid kon blijven van NSC. Hij wou dus campagne voeren voor de ene partij... terwijl hij namens de andere partij in de Kamer zat. Nou, NSC-lijsttrekker Van Heijem dacht er anders over. Die zei, als jij je afsplitst van een partij... zou ik het wel consequent vinden om daar conclusies aan te verbinden. En dat is NSC's voor, wat denk jij zelf, oetlul? Uiteindelijk heeft Soepboer na goed wederzijds overleg toch zijn zetel ingeleverd. En goed wederzijds overleg, dat is dan weer NSC's voor... nogmaals, hier met die zetel, soeplul. En Aantjelle Soepboer had trouwens wel alvast een heel campagnefilmpje gemaakt. En ik stel voor dat we daar even gaan kijken. En voor de duidelijkheid, wij hebben dit niet gemaakt. En daar zijn we ook best trots op. Het is echt van hun. Het is een heel verhaal, we vallen er middenin. Maar wat je even moet weten is... Soepboer is net van Den Haag naar Friesland gereden... en hij komt thuis en hij leest de krant.
Angela Soeboer. Angela. Ik dacht dat het Bill was. Nou ja, maar goed. Soeboer richt zich dus op de kiezer die denkt... wat Nederland nodig heeft is een Fries die de boel in de fik komt steken. Nou, indrukwekkend filmpje. Ik heb 17 vragen. Maar ik behandel er even 2. 1. Waar de fuck heb ik naar zitten kijken? En 2. Wat deed hij met zijn telefoon? Want hier, hij ontgrendelt zijn telefoon. Dat is om 3:55. Kijk, hier. Oké, prima. Maar dan gaat hij typen. Kijk, typ, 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 typ. En dan is het ineens 5:02. Hij is meer dan een uur bezig geweest met een bericht van nauwelijks 3 regels. Voor een pyromaan denkt hij best wel lang na over een appje. Oké, goed. Dan hebben we alle overstappers van de laatste tijd gehad. Dus voor de zomer zag alles er nog zo uit. En op dit moment is dit de situatie. Toch? Dit is helder, toch? Of niet? Ja. En we houden het in de gaten, want over een paar weken ziet het er misschien wel weer zo uit. Hè? Het zijn gekken. Je weet het niet. Je weet. Nicolien, maak een keuze! Oké, en dan?